الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में इस्लाह अमाल या तरबियत के हवाले से बयान Vrijdagpreek door Sayyidina Amirul Momineen, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, Khalifatul Masih IV, geleverd op 31 januari 2014, overeenkomstig met 31 Sula 1393 Hijri Shamsi te moskee Baitul Futuh, Londen. In de vorige vrijdagpreek ging het over de verantwoordelijkheden in verband met de praktische hervorming van de missionarissen, inclusief alle waqfin-e-zindagi, iemand die zijn leven wijdt aan het geloof, functionarissen en de verantwoordelijken, hoe ze hun rol moeten vervullen om de hindernissen te verwijderen die de weg naar praktische hervorming verhinderen. Wat ze hiervoor nodig hebben, welke eigenschappen de missionarissen en verantwoordelijken moeten aannemen en aan de gemeenschap moeten vertellen en tonen. Hier wil ik ook duidelijk maken dat de geleerden en adviseurs die ten tijde van Hazrat Muslim Maud waren, waaronder de metgezellen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, en de mensen die de opvoeding hadden gekregen van die metgezellen, dat het niveau van hun band met God, van hun geloof en hun zekerheid zeker zeer hoog was. Zij waren niet zwak in deze dingen. Zwakte was in hetgeen waarop Hazrat Muslim Maud de aandacht vestigde, namelijk dat de voorkeuren veranderd moeten worden. Of zoals er veel aandacht wordt gegeven aan de geloofszaken, moet er ook nadruk gelegd worden op het belang van praktische hervorming. Moeten de leden van de gemeenschap hervormd worden betreffende de tekens van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Je eigen band met Allah, je gehoorzaamheid aan het khilafat en respect voor het systeem. Maar tegenwoordig zien we dat we wat betreft deze dingen niet op dat niveau zitten. Dus wanneer ik zeg dat de missionarissen en verantwoordelijken het op zich moeten toepassen en dan tot de leden van de gemeenschap moeten spreken, dan heeft dit een speciaal belang. Men moet goed letten op het woord verbeteren en het navolgen. Het is noodzakelijk te letten op het woord toepassen, het na te volgen en om er een voorbeeld van te worden. Dan pas zullen de gesprekken over hervorming pas echt invloed hebben. In de vorige vrijdagpreek heb ik gesproken over het beseffen van wilskracht
en over het elimineren van zwakheid in kennis. और Maar दूसरा जबर। het derde deel van निगरानी dit onderwerp was nog niet vermeld. Namelijk hoe praktische zwakheid kan geëlimineerd worden of hoe het handelingsvermogen kan versterkt worden. मामलात में भी होती है। Vandaag ga ik hier iets over vertellen. Hiervoor is, zoals in de vorige vrijdagpreken is vermeld, स्कूलों में uitwendige genezing of hulp nodig. Of je kan zeggen dat de steun van anderen nodig is. रहे होते हैं। Voor de praktische hervorming zijn er 2 soorten steun nodig. हुकूमत के कारिंदे De eerste is toezicht en de tweede is een nood aan dwang. कहते हैं कि हम Toezicht निगरानी करेंगे। wil zeggen dat er altijd wordt op gelet, ट्रैफिक के लिए dat er toezicht wordt gehouden, बोर्ड लगे होते हैं। dat er geen slechte daad कमल है। wordt verricht. जो बच्चे Zulk toezicht is ook aanwezig in wereldse zaken. Thuis houden de ouders toezicht op hun kinderen. कि हम निगरानी करें, In scholen houden de leerkrachten naast lesgeven ook toezicht op de kinderen. Vaak houden de agenten van de regering de wacht en vertellen ook dat ze toezicht gaan houden. तरक्की याफ्ता ममालिक में Op de straten तो ये hangen voortdurend camera's voor het verkeer en er staan ook borden waarop vermeld staat dat er camera's zijn. और माँ बाप Dit is een toepassing van toezicht. या इस इदारे से डर कर Ouders जायज रोग waarvan de kinderen het doelwit worden van hun mishandeling, krijgen जतन ook een waarschuwing dat er toezicht zal gehouden worden. तो दुनिया के मामलात में Als de kinderen te veel mishandeld worden, zegt इंसान का भाई het bestuur voor het welzijn van kinderen के ताल्लुकात में dat ze hen zullen wegnemen. निगरानी होती है। In deze ontwikkelde landen is dit heel gewoon. Volgens mij wordt er zelfs overdreven veel toezicht gehouden in verband met kinderen. तो उन कामों से रोका जाए जिनकी वजह से Hierdoor weerhouden ouders इसका मकसद ये होता है कि इस्लाह हो। zich afgeschrokken door zo'n bestuur en ook van hun kinderen om toezicht op hun te houden. Soms gebeurt het dan ten gevolge hiervan de kinderen slecht opgevoed worden. In wereldse zaken zorgt dit toezicht soms zelfs voor schade. Zo wordt ook gelet op de relatie tussen man en vrouw als die verslechtert. Er wordt ook gelet op criminelen. Hoe dan ook, de bedoeling van al dit toezicht is deze mensen zich weerhouden कामों से om dingen te doen die wanorde kunnen veroorzaken of ervoor zorgen dat er hervorming komt. माँ बाप In elk geval में निगरानी is in de wet van elke samenleving toezicht een manier ये tot hervormen voor praktische hervorming vestigt. बाकी निज़ाम को भी Ook het geloof roept onze aandacht hierop. Hierdoor wordt de mens gered van vele slechte daden, जब इस्लाम की omdat de maatschappij toezicht houdt. सामने हो Ouders houden toezicht in hun gebied. अपनी निगरानी के बारे में Het is de taak van de missionarissen om in hun gebied उनकी इस्लाह हो रही होगी deze toezicht te houden. जा रही है। Het overige systeem निगरानों की moet ook elk in zijn gebied toezichthouder worden. तो बहरहाल Als de leer van de islam voor ogen wordt gehouden en dat elke toezichthouder over zijn toezicht bevraagd zal worden, zullen niet alleen degene op wie toezicht gehouden wordt hervormd worden, maar ook de toezichthouders zullen hervormd worden. दीन के मामले में Dus toezicht is ook een effectief middel voor praktische hervorming. जो इलाज तजवीज़ किया जा रहा है वो जब De tweede noodzaak voor hervorming is dwang. कि जबर दीन को Hier kan het dat men zich afvraagt dat er aan de ene kant gezegd हर wordt, एक आज़ाद है er is geen dwang in het geloof. En aan de andere kant wordt voorgesteld dat dwang een middel is om praktische hervorming te bereiken. कि इख्तियार करते हैं।
laat het duidelijk zijn dat deze dwang niet gaat over het accepteren of afwijzen van het geloof. Iedereen is vrij om welk geloof dan ook aan te nemen en welk geloof dan ook af te wijzen. De islam geeft deze keuze zeer openlijk. Hier gaat het om dwang, waar men eerst het geloof aanneemt en dan diens reglement niet volgt, niet nakomt. Aan de ene kant beschouwt men zich als een lid van de gemeenschap en aan de andere kant kan men hier de regels niet van nakomen. Wanneer dit gebeurt, zal er natuurlijk strengheid toegepast worden. En dit wordt hier bedoeld met dwang. Als je lid wilt blijven van de gemeenschap, moet je ook de leer in je handelingen aannemen. Anders kan je gestraft worden. Er kan een boete gegeven worden. Er kunnen ook bepaalde soorten verboden opgelegd worden. De bedoeling van al deze zaken is hervormen, zodat de zwakte van het handelingsvermogen weggewerkt kan worden. Wanneer in het systeem van de gemeenschap iemand gestraft wordt, is de bedoeling hiervan hervorming. Het is niet de bedoeling om iemand te kwetsen of zonder reden te hinderen. Deze dwang bestaat ook in de wetten van de overheid. Er wordt gestraft in gevangenissen. Er wordt gestraft in gevangenissen opgesloten. Er worden ook boetes gegeven. Soms wordt er ook geslagen. Het doel is vrede te behouden in de maatschappij en degene die anderen schade toebrengen te stoppen. Soms wordt er ook gestraft als men zichzelf schade wil toebrengen. Maar tijdens deze straf worden verschillende manieren gebruikt om te hervormen. Ook als iemand opgehangen wordt, dan is er deze dwang, omdat hij iemand anders het leven heeft ontnomen. Als moordenaars vrij spel gegeven worden, wordt de rust van de maatschappij verstoord en ontstaan er veel meer moordenaars. Dus het geven van de doodstraf voor moord leidt tot de verbetering voor vele gelijkaardige mensen, of stopt de mens met gedachten tot moord, of die te geestdriftig zijn. Hoe dan ook, deze dwang is een aspect van hervorming die ook in de wereld geldt. De wereldse dwang, of de dwang van wereldse straffen, heeft niets te maken met het geloof. Wanneer iemand die zich tot het geloof heeft toegelegd, gedwongen wordt, onder het systeem van het geloof gestraft wordt, welke soort van straf het ook is, een boete, een andere straf, of bepaalde verboden die opgelegd worden in de gemeenschap. In de gemeenschap wordt vaak een verbod opgelegd in verband met bepaalde chanda's, donaties. Ook wordt er gedwongen weg te blijven van bepaalde daden. Wordt er tegelijk ook gewezen op de goede daden. Als een persoon deze dan nakomt om te ontsnappen van een straf of te ontsnappen van de woede van de huidige kalif of van Allah, dan ontstaat er langzamerhand geloof in het hart en begint deze te vermeerderen. Deze mensen stoppen dan met slechte daden en beginnen met vreugde goede daden te verrichten. Dus, men moet altijd onthouden dat er verschillende middelen gebruikt moeten worden om gewoonte te kweken, om goede daden te verrichten. Zonder het gebruik van deze middelen kan men niet slagen in de praktische hervorming. Dus het hanteren van deze middelen, geloof opwekken, de juiste kennis verkrijgen, deze dingen heb ik in mijn vorige vrijdagpreek al vermeld. En toezicht en dwang, waarover ik eerder gesproken heb, is essentieel om het handelingsvermogen op te wekken.
Zonder deze 4 dingen is hervorming moeilijk. Als we dit nader bekijken, zien we dat er een groep is in de wereld die de kracht van geloof niet in zich heeft. Zij hebben het niveau niet dat voor praktische hervorming noodzakelijk is in een mens. Als de harten van zulke mensen met kracht van geloof gevuld worden, komt er een verbetering in hun daden. En er is een groep die door gebrek aan kennis zondes verricht. Hiervoor is de juiste kennis nodig. En een groep afhankelijk is van anderen die goede daden verrichten. Dit zijn 3 soorten mensen. Dit kan op 2 manieren opgelost worden. Oftewel, de externe hulp zal op 2 manieren gebeuren. De ene is de toezicht, waarover ik uitgelegd heb dat als er toezicht wordt gehouden, het slechte wordt verlaten en er aandacht gevestigd wordt tot het vrome. Maar de groep die helemaal gevallen is, die zich zelfs niet door toezicht hervormt zich pas als ze gestraft wordt. Deze 4 manieren moeten gehanteerd worden voor de hervorming van de gemeenschap. De ziekte van elke persoon moet volgens de aard van zijn ziekte behandeld worden. Het is belangrijk om te onthouden dat deze 4 behandelingen in de periode waarin het geloof geen regering en geen zwaard heeft, noodzakelijk zijn. Dus, zoals in de vorige vrijdagpreek is vermeld, moet men eerst genezen door hervorming om het geloof te versterken. Hiervoor moeten de mensen ingelicht worden over de tekenen van de beloofde Messias, vrede zij met hem, zijn openbaringen, zijn band met God, over de geestelijke hervorming van zijn volgelingen dankzij de beloofde Messias. Ze moeten ingelicht worden over het nut van de nabijheid van God. Zoals ik in mijn vorige vrijdagpreek heb verteld, dat het zeer belangrijk is om in deze tijd deze dingen te vertellen, waarin de duivel zeer veel aanvallen pleegt. Dit moet voortdurend en telkens weer verteld worden. Er moet verteld worden hoe de nabijheid van God kan worden bereikt. Hoe uitzonderlijk Hij een persoon behandelt als zijn liefde met hem is. Wat heeft de beloofde Messias, vrede zij met hem, ons hierover verteld? Mensen van verschillende volkeren die Ahmadi worden, Afrikanen en vooral ook Arabieren, schrijven mij hun ervaringen. Dat er veranderingen in hen zijn gekomen na het lezen van de boeken van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Dat hun geloof is versterkt. Zonder twijfel zijn hun misverstanden in verband met het geloof verdwenen. En hun kennis over het geloof is toegenomen. En zo zien ze nieuwe wegen in het geloof. Maar deze sterkte in het geloof ontstaat door het zien van de tekenen van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Door het begrijpen van de waarheid van zijn openbaringen. En door zijn band met God. Daarna heeft Allah hen ook bepaalde tekenen getoond. En de zicht van zijn nabijheid getoond. Hazrat Muslim Maud heeft in zijn eigen stijl het volgende vermeld over het belang van de tekenen van de beloofde Messias, openbaringen en de band met God, die de stralen van het geloof in onze harten versterken. Laat Jezus maar levend in de hemel zitten. Het levend in de hemel zitten van Jezus is niet zo gevaarlijk als het overlijden van God in onze harten. Wat nut heeft het
dat je nadruk legt op de dood van Jezus, terwijl je God in de harten van de mensen vermoordt en je niet probeert hem tot leven te wekken. Allah is de levende, de zelfbestaande en sterft nooit. Maar betreffende bepaalde mensen kan hij ook sterven. Hazrat Muslim Maud vertelde over een gebeurtenis met Hazrat Khalifatul Masih I, dat een leerkracht van Hazrat Khalifatul Masih I in Bhopal gevestigd, vertelde hij een keer in een visioen en zag dat er buiten Bhopal is een stad in India, een brug is. Daar lag een Melaatse, die naast Melaatse te zijn ook blind was. Zijn neus was afgesneden, zijn vingers verrot en er was etter over het hele lichaam. Muggen vlogen rond hem. Hij vertelde dat hij misselijk werd toen hij hem zag. Ik vroeg hem, Baba, wie ben jij? Hij antwoordde, ik ben God. Dit antwoord joeg mij schrik aan. Ik zei, ben jij God? Tot de dag van vandaag hebben alle profeten in de wereld gezegd dat God de mooiste is en niemand mooier is dan hem. Wij die van God houden we van zo'n gezicht? Hij zei, hetgeen de profeten zeiden is waar en juist. Ik ben de echte God niet. Ik ben de God van de mensen van Bhopal. Ik word zo gezien door de ogen van de mensen van Bhopal. Dus in de ogen van deze mensen is God niets waard. Referentie uit Maghuz as Khutbah Mahmoud, volume 17, pagina 455 tot en met 456, vrijdagpreek van 10 juli 1936. God sterft niet. Maar wanneer een mens hem vergeet, sterft hij wel, wat die persoon betreft. Hier wil ik de jongeren ook uitleggen dat dit niet betekent dat de mensen zo zijn geworden en God daarom dit gezicht heeft aangenomen en daarmee klaar. Eigenlijk is dit het gezicht van degenen die God hebben verlaten. Het is net zoals men in de spiegel zijn gezicht ziet. Het is het eigen gezicht dat men ziet. Het gezicht dat hij in zijn dromen zag, was het spiegelbeeld van die mensen zelf. Geestelijk zijn ze melaatse geworden. En zulke mensen ondergaan dan ook hun lot. Na'uzu billah. God heeft zich niet na het sterven verwijderd van hen. Soms straft God mensen die zo denken over hem, ook in deze wereld. God gaat niet aan de kant zitten, maar straft zulke mensen ook in deze wereld. Hij heeft zelfs op vele plaatsen gezegd dat zulke mensen, die God vergeten, naar de hel zullen gaan. Dus denk niet door dit voorbeeld dat, als je God verlaat of denkt dat hij machteloos is, dat er niets zal gebeuren. God neemt ook wraak. Straft ook, en wanneer zijn toorn nederdaalt, kan niemand zich hiervan redden. Dit is dus geen kleine zaak. God vergeten en ermee afgelopen. Hazrat Muslim Maud, de beloofde hervormer, zei, het is raar dat onze geleerden Hazrat Jezus proberen dood te verklaren, maar tegelijk God niet tot leven proberen te wekken. Ze proberen die geest niet op te wekken, waardoor kennis en begrip van God opgewekt wordt. Onze ware inspanning moet het leven wekken van God en het vergroten van de band met Hem. Als we een levende band hebben met God, kan ons geloof nooit verslechteren, hoeveel lawaai degenen ook maken, die denken dat Jezus levend is, want God zal bij elke stap voor ons zorgen.
Dus het is zeker belangrijk om kennis te hebben over de dood van Jezus, de zegel der profeten of andere kwesties, in verband met de geloofssfeer. Het is ook belangrijk hierbij gevestigd te zijn, met argumenten, niet zonder argumenten. Maar voor de praktische hervorming moeten we een band hebben met God. En hiervoor moeten we de middelen gebruiken die de beloofde Messias, vrede zij met hem, ons in deze tijdperk heeft getoond. We moeten de tegenstrijdigheid tussen hetgeen we zeggen en hetgeen we doen wegwerken. We moeten ook nagaan in welke mate wij zelf dingen doen waartoe we anderen aanzetten. Vandaag gaan er met Gods genade op verschillende plaatsen op de wereld naar de Jamia's van de gemeenschap, waar geleerden en missionarissen opgeleid worden, veel kinderen om jonge missionarissen en geleerden te worden. Vooral in Pakistan gaan er kinderen in grote aantallen naar de Jamia, waaronder ook veel Waqfine. Soms is het ook zo dat grootte in aantal voor zwakte in het niveau zorgt. Soms komt ook het voorbeeld voor dat jongens zijn die zich geestelijk niet proberen te hervormen, slechte gewoontes hebben en niet de juiste kennis hebben over de zuiverheid die een missionaris en geleerde moet hebben. Wanneer zulke jongens dan bepaalde dingen doen, worden ze ook uit Jamia gezet. Dus voor dit komend tijdperk, dat inshallah het tijdperk van vooruitgang van Ahmadiyyat zal zijn, moeten ook degenen die missionaris en geleerden worden, zich heel goed voorbereiden. Het is geen kleine taak die hen zal opgelegd worden. Creëer nu al een band met God. En doe hier nog meer moeite voor dan ervoor. Hou de tekenen die de beloofde Messias, vrede zij met hem, voor de ogen die hij aan ons heeft getoond. De ware leer van de islam die hij ons opnieuw heeft uitgelegd. Beperk je niet tot het leren van argumenten. Een geleerde uit Qadian schreef mij dat de bijeenkomsten die vroeger georganiseerd werden in India om de tegenstanders te beantwoorden, nu niet meer georganiseerd worden. Ze gaven in die bijeenkomsten zo goede argumenten tegen de tegenstanders dat de ene aanval na de andere hen geïntimideerd heeft gelaten. Ja, het is zeer goed dat ze dit doen. Je moet de tegenstanders beantwoorden en met argumenten hun afwijzingen terug naar hen keren. Maar het is nog belangrijker en noodzakelijker dat onze adviseurs, geleerden en missionarissen de missie van de beloofde Messias begrijpen en zich geestelijk ontwikkelen, zodat elke persoon zelf al een voorbeeld is. Hiervoor moeten ze hun best doen, zichzelf te ontwikkelen en zo een teken zijn. Door dit beeld te zien, treden mensen toe tot de gemeenschap. Soms sluiten ze zich aan door voorbeelden te zien. Maar hier moet ik spijtig zeggen dat dit niveau nog niet bereikt is. Daarom hebben we veel geleerde muallimeen in India moeten ontslaan. Het leek erop dat bij sommigen het wereldse belangrijker was geworden. Dus degene die brieven schrijven, en iedereen van ons moet nagaan wat zijn verantwoordelijkheden zijn. De geleerden en missionarissen moeten nagaan hoeveel ze getracht hebben om het geloof in harten op te wekken. We mogen niet denken dat het genoeg is om met droge argumenten de harten van mensen te beïnvloeden en niet-Ahmadi geleerden op de loep te zetten. We mogen alleen hier al niet blij mee zijn. Maar we moeten met de levende tekenen van God en zijn mirakels zijn wezen aan de mensen tonen. We moeten de harten van mensen overtuigen met praktische getuigenis van God die met de beloofde Messias, vrede zij met hem, is.
Hazrat Muslim Maud gaf een voorbeeld van de zon die opgekomen is. Een persoon vraagt aan een ander persoon welk argument hij heeft dat de zon opgekomen is. Dan geeft die persoon argumenten over het opkomen van de zon. Dat de zon op dat tijdstip opkomt en op dat tijdstip ondergaat en de wetenschap zegt dit en dat. Dit zijn argumenten, maar degene die deze argumenten geeft is ook maar dom. Dat hij argumenten begint te geven. De eenvoudige oplossing is om degene die naar argumenten vroeg bij zijn kind te nemen en zijn hoofd naar boven te draaien en te zeggen: daar is de zon, kijk maar. Dan moet hij geen argumenten geven. Het antwoord op zijn vreemde vragen is op dit moment het bestaan van de zon. Dus op dit moment toont God ook tekens van zijn bestaan. Hij maakt al zijn kwaliteiten zeer helder duidelijk aan de wereld en manifesteert al zijn schoonheid door de beloofde Messias, vrede zij met hem. Het is het werk van de adviseurs om de waarheid te bewijzen, in plaats van nutteloze bewijzen te geven. Zoals die vreemde persoon die argumenteerde over het bestaan van de zon met de nieuwe tekens die door de middel van beloofde Messias duidelijk worden en met de praktische getuigenis van God die elk moment met ons is. Maar het komt er terug op neer dat we onszelf herkennen met de wil van God en dat we het handelingsvermogen van de gemeenschap versterken en dat we deze zaken telkens opnieuw presenteren aan de kinderen, vrouwen en mannen van de gemeenschap. Zoals ik heb gezegd, dat we hen vertellen hoe de grootheid van God door middel van de beloofde Messias duidelijk is geworden. En dat we hen vertellen hoe we de nabijheid van God kunnen bereiken. Hoe we de liefde van God kunnen verkrijgen. Dan zullen we zien dat de jongeren die nu wereldse imiteren zich zullen richten tot God. Dan zullen niet slechts enkele missionarissen of geleerden de niet-Ahmadi geleerden overdonderen met bewijzen, maar ook deze voorbeelden die de Ahmadi jongeren, vrouwen en kinderen zullen tonen, zullen de wereld naar zich toe trekken. Daarom is het belangrijk dat we als eerste de focus leggen op het verbeteren van de toestand van onze daden. Nadat we ons verbonden hebben aan de beloofde Messias, vrede zij met hem, is het belangrijkste voor ons dat we het Khilafat volledig gehoorzamen. Hiermee zal de gemeenschap stevig worden en hoge spiritualiteit bereiken. Het Khilafat moet op zo'n manier erkend worden, gekend worden en begrepen worden dat men elk besluit van de khalif met plezier accepteert en er geen enkel soort tegenwerking ontstaat in het hart en er geen bezorgdheid ontstaat door iets te horen. De ware kennis en het begrip over de Khilafat duidelijk maken is ook een van de belangrijke taken van de missionarissen. Het is ook de taak van de benoemde verantwoordelijken om hier aandacht aan te geven. Er zijn gevallen bekend waarin gebleken is dat ze zeggen dat de khalif verkeerd heeft gehandeld of een verkeerde beslissing heeft genomen of dat het zus en zo had beslist moeten zijn. Soms wordt er kritiek gegeven op de vonnis die in de rechtbank gesproken wordt. En soms wordt er kritiek gegeven op de aanwijzingen van iemand op een bepaalde functie. En wordt er gezegd dat iemand anders zou moeten aangewezen worden. Soms verwijten mensen de khalifa dat hij alle informatie bezit over één persoon en geen actie onderneemt omtrent een ander, ondanks hij weet hoe hij is. Zulke mensen zijn zeer weinig in aantal, maar ze verdoezelen de sfeer. Als alle missionarissen en verantwoordelijken van de gemeenschap
op elk niveau, zoals ik ook eerder al gezegd heb, en de verantwoordelijke van elke organisatie ook deze verantwoordelijkheden begrijpen, zal hun wantrouwen en de twijfel die bij sommigen aanwezig is, nooit ontstaan. Het is vooral de taak van de missionarissen om de mensen uit te leggen, hun te vertellen dat alle zegeningen in het systeem zijn. Als God een volk wil vervloeken, dan heft hij het systeem op. Als iedereen deze dingen verstaat, zullen de mensen die wankelen gered worden van dit wankelen. Er is altijd een oproep en er is altijd een groep die zichzelf beschouwt als bezitter van wijsheid en die overal praatjes verkoopt dat bijvoorbeeld de kalief geen God is en ook fouten kan maken als een doorsnee mens. Dat is waar, maar Khalifatul Masih II heeft hier een heel goed antwoord op gegeven, die voor alle tijden en periodes geldt. Als men denkt dat de khilafat waarachtig is, en als men gelooft dat de khilafat een geschenk van God is, u zegt, God vermeldt dat hij de beslissingen van de khalif op de wereld waarmaakt. Hij zegt dus dat de godsdienst en principes die de khalifas op de wereld willen vestigen, wij zweren op onze eigen persoon dat wij deze zeker op de wereld zullen vestigen. Surah Al-Nur, vers 56. Deze woorden moeten in de geest van elk lid van de gemeenschap ingekerfd zijn. Het is de taak van missionarissen en geleerden om dit in ieders hart te doen ontstaan. Ze moeten hun verantwoordelijkheid begrijpen en met volle macht proberen de zegeningen en gunsten van de beloofde Messias duidelijk te maken. We moeten steeds de levende tekens van God blijven noemen en we moeten de mensen vertellen hoe we dichter bij God kunnen komen. De volledige gehoorzaamheid aan de khalif en inpassen aan het systeem heeft belang. En het belang hiervan moet duidelijk zijn voor allen. Hiermee zal het wantrouwen in de harten verwijderd worden. Op deze manier zal het aantal van hen die insinuaties verwijderen, of waarbij de insinuaties verwijderd zijn, zo hard toenemen, dat elke misleiding vanzelf uitsterft. We zullen in de gemeenschap op elk vlak praktische hervorming zien. En dat was ook het doel van de beloofde Messias. We moeten ons blijven herinneren dat we kennis moeten hebben over de onderwerpen van de zegel der profeten en dood van de Messias. Zo kunnen we de tegenstanders antwoord geven. Maar we moeten ook proberen kennis en goede daad te doen overheersen in onze gemeenschap. We moeten evenveel of zelfs meer aandacht schenken aan de interne zaken als dat we aandacht geven aan de externe zaken. Onze spirituele zuiverheid en onze praktische hervormingen zullen, inshallah, als God het wil, een grotere revolutie brengen dan prediking. De volgende uitspraak van de beloofde hervormer, mogen Allah tevreden zijn met hem, is zeker zeer belangrijk. Dat als zij, dus de geleerden en de missionarissen, het innerlijke hervormen en kennis en liefde voor God in de harten van mensen doen ontstaan, dan zouden zij 10 miljoen mensen tot de Ahmadiyya toetreden. God zegt zelf, Iza ja'a nasrullahi wal fath, wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Surah Al-Nasr, vers 2 tot en met 4.
कुलूब की इस्लाह करें, Als je je godsdienst via prediking verspreidt, अल्लाह ताला की मोहब्बत zullen er maar enkele mensen zich bekeren. करोड़ लोग अहमदियत में दाखिल Maar als je aan istighfar doet, vragen om vergiffenis, en tasbih, verkondiging van zuiverheid van God, doet, en je gemeenschap verwijdert van zonde, zullen er legers van mensen bij jou komen en zich bij jou voegen. तो एक एक दो दो करके लोग तुम्हारी तरफ आएंगे. Dus onze geleerden, die mij schrijven, dat ze vroeger anderen overdonderden met bewijzen, moeten weten dat we hiermee de doelen niet kunnen bereiken die we met praktische hervorming kunnen bereiken. Focus daarom op de praktische hervorming en probeer de afgevaardigden van de Khilafat, de helpers van de huidige Khalif, te worden. जो अपनी अमली इस्लाह We kunnen niet jaren in wetenschappelijke discussies verwikkeld blijven. Als we de gemeenschap tot vooruitgang willen brengen, en dat zullen we inshallah zeker doen, dan moeten we andere manieren gebruiken. Die manieren zijn die van praktische hervorming. जमात Dus we moeten onze daden verbeteren op het niveau van volledigheid en trouwheid verhogen. We moeten onze inkomen op een halal, volgens de islamitische visie een juiste wijze हमें अपने manier verkrijgen. Dus niet dat we liegen tegen het bestuur over een paar centen en op deze manier ons niveau van oprechtheid verlagen en recht op uitkering krijgen. Of valse rechtszaken starten om enkele roepies te winnen. या रुपए हासिल करने के लिए We moeten onze taken met ijver, moeite, op de beste manier en met volledigheid volbrengen. पूरी तन्हाई Als dit gebeurt, zullen naast religieuze vorderingen ook wereldlijke vorderingen maken, inshallah. तो दीन के साथ दुनिया के मैदान पे Het is een zegening van Allah, de Almachtige, का फजल है. dat de anderen een goede indruk hebben अमूमी तौर पर जमात van de gemeenschap. Maar als we voor kleine wereldse winsten ons niveau van trouwheid en loyaliteit verlagen, जमानत के मयारों के dan zal ieder die dit doet, beseffen जो ये हरकत करता है voor de schending van de naam van de gemeenschap. बस Dus waar er aan de ene kant nodig is dat de missionarissen hierop attent maken, moet इस्लाह करने aan de andere kant elk individu aan de zelfreflectie werken, zodat hij of zij zichzelf kan hervormen. रखने की जरूरत है. Het grootste wapen dat we hiervoor hebben is het bidden. के लिए We moeten dit altijd voor ogen behouden. Om dit op een juiste en voordelige manier te gebruiken, moeten we voor ogen houden wat Allah, de Almachtige, hierover heeft gezegd. Streef vooruitgang in het geloof en volg de richtlijn die ik heb gegeven in verband met vrome daden. अल्लाह ताला हम सब Dus als daden en gebeden en daden in hand en hand gaan, की तरफ भी zal er ware hervorming komen. जिसमें हर हकीकत Mogen God ons allemaal in staat stellen dit te verkrijgen. मुसलमान ममालिक की Als laatste wil ik jullie nog wijzen op iets wat elke ware moslim onrustig maakt. En dat is de droevige toestand van moslimlanden. Vandaag heeft de moslimgemeenschap de gebeden van de volgers van de ware liefhebber van de heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, zeer nodig. Het is onze plicht dat we hier veel voor bidden. बच्चों औरतों De toestand in Syrië wordt steeds slechter. Zowel de regering als de oppositie heeft de grenzen van wreedheid bereikt. Beide partijen begaan wreedheden. Kinderen, vrouwen en oude mensen worden het doelwit van de wreedheid gemaakt. Ze nemen mensen, schuldig of onschuldig, mee wanneer ze willen.
En die worden dan uitgehongerd en gemarteld. Van sommige gevallen zijn er foto's getoond, waardoor men kippenvel krijgt. Moslims plegen zulke wreedheden tegen moslims en geven niet-moslims de kans om bezwaar te maken tegen de islam. Een paar dagen geleden werd er een interview uitgezonden van een jonge Syrische jongens van 13 of 14 jaar oud, die hun ouders verloren zijn of door een of andere reden van hen gescheiden zijn geraakt. Zij krijgen niets te eten en overleven door hier en daar iets te nemen. Wanneer de interviewer aan een jongen van 12 of 13 vroeg wat hij later wil worden, antwoordde hij lachend: natuurlijk ga ik een crimineel worden. We zullen dieven, overvallers, boeven en terroristen worden. Wat anders kunnen we worden, zodat we wraak kunnen nemen. De regering voor het redden van hun zetel en de oppositie om de zetel te krijgen zijn hun nageslacht aan het vernietigen. Mogen Allah de Almachtige hen berechtigen en mogen Hij de bevolking redden van het bestuur van tirannen en dat het een rechtvaardige regeerder krijgen. In Pakistan nemen de wreedheden ook toe, vooral tegen Ahmadis. Ze worden zowel fysiek als mentaal gemarteld. De gemiddelde Pakistani ondergaat ook wreedheid. Het lijkt erop dat de situatie zal blijven verslechteren. De terroristische groeperingen zijn de creatie van de regering en daarom zijn ze ook moeilijk te bedwingen. Enkel gebeden kunnen deze onderdrukkers nu nog bestrijden. Er zijn veel gebeden nodig. Mogen God ook in Pakistan een einde maken aan deze onrechtvaardigheden. Zo zijn er ook andere moslimlanden, zoals Egypte, Libië en andere. De toestand is bijna overal slecht. Mogen God hen verstand schenken en de islam beschermen tegen hun pogingen om deze een slechte naam te bezorgen. Mogen Allah, de Almachtige, deze tirannen het doelwit maken van zijn berechting. En mogen Hij de Ahmadis die in die landen leven beschermen tegen hen. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم